Atanos para aqui de uma temperatura de 2 graus voor die Expo Houten para recebo awe e emigratiebeurs. GX Network ta apresentar e ami ta goriaka mal. Me ta invitabo bamba den conosco. Awe nos ta invitar door die OCAN e também Fundação Bamboneiro Beck. U zit hier in Nederland, u bent hier voor de 22e emigratiebeurs, waar u zelf 11 jaar hier aanwezig bent. Ja, de helft. Ja, en hoe voelt dat? Nou ja, ik word ieder jaar een jaartje ouder. Ook de emigratiebeurs. Ik zie het niet hoor. En, dus het wordt ook wat moeilijker. Maar ik krijg zoveel steun van de mensen hier in Nederland. En ook met de afkomst van de Antillen. Dus die hebben we echt nodig om hier ook het een en ander te vertellen. Maar ja, het gaat goed. Want het is, men zegt dan al gauw van ja, maar het is onze doelgroep niet. Ja, emigreren of remigreren. Want ook die stap voor iemand van Bonaire die is gaan studeren, is die stap heel erg groot om weer terug te komen. Want als je bent gaan studeren, dan zeg je ook echt, ik ga emigreren. Een Hollander zegt heel vaak van, nou ja, ik wil wel een jaartje naar Bonaire hoor. En dan vraag je van, oh, ben je al Bonaire geweest? Nee, eigenlijk nog niet. Dan zeg ik altijd van, ga nou eerst eens een weekje of 14 dagen met je familie of alleen op vakantie. En dan met de bril op van, nou, als ik me nou hier ga vestigen, zou dat kunnen. Ga dan ook langs de Belastingdienst. Want dat komt wel. Ja, dat zijn die dingen, hè? Ja, daar ben je mee te maken natuurlijk altijd. En dat hebben we hier ook. Maar ook daar. Maar ook verder de vacatures. Maar even, Bamboneiro Beck is een stichting. Is een stichting. Hoe lang bestaat die en wat is het doel eigenlijk van Bamboneiro Beck? Nou, Bamboneiro Beck bestaat dus nu ook 11 jaar. Dus van 2007, 22 februari 2007. En ja, we zijn eigenlijk gestart doordat de voorzitter zei van, we gaan iets voor Bonaire nog doen. We waren gepensioneerd en we zeiden van, oké, dan gaan we dat doen. Maar wat gaan we doen? Dus we hebben een plan gemaakt natuurlijk van, ja, hoe kan je dan het beste doen? Dus we hebben een studentencirkel gemaakt. En uiteraard eerst de missie van waarom gaan we dat doen en wat is onze missie. Maar die studentencirkel was heel belangrijk om een leidraad te hebben van wat ga je nou doen voor de mensen die Bonaire gaan verlaten. Nou, we beginnen, en dat doen we nog steeds, ieder jaar in november een studie- en beroepenmarkt organiseren. En dat heet nu de Study and Career Event. En dat is op Bonaire? En dat is op Bonaire. Dat is voor de leerlingen eigenlijk van HAVO, MBO en VWO. Die dus uitvliegen. En die wil je eigenlijk zoveel mogelijk informeren. Vooraf. En niet alleen over de studies, maar ook de maatschappelijke oriëntatie. Van wat kan je allemaal verwachten. Want het is een snoepjeswinkel in Nederland. Je kan ten opzichte van Bonaire natuurlijk. Dus dan kan je van alles verwachten. En die Study and Career Event, daar komen dus de onderwijsinstellingen uit Nederland of uit de Verenigde Staten of uit Curaçao, waar dan ook, universiteiten komen er en HBO-onderwijsinstellingen. En die komen dus vertellen van wat is er allemaal mogelijk. En ook vertellen van ja, wat kost het en hoe lang duurt het. De beroepen zijn dus de bedrijven van Bonaire. En het afgelopen jaar, november, was het dus hoofdzakelijk echt de klemtoon op de horeca. Want we hebben heel veel mensen nodig in de horeca. En dat varieert van waiter, kok, F&B-manager? Kok staat nummer 1. Die wordt echt door ieder restaurant en wat dan ook wordt er gevraagd.
Maar ook waiters en of dat nou een waiter is in een restaurant of een waiter is bij het casino, werd ook gevraagd vorige week. Dan zeg ik van ja, nou oké, die worden gevraagd. En zij zeggen dan ook wat er op Bonaire nodig is en wat er de komende jaren nodig is. Want het is natuurlijk zo, het is één plaatje voordat ze gaan studeren. En als ze afgestudeerd zijn, dan is het 4 jaar later. En dan kan je nu wel zeggen, ik heb nu een kok nodig. Maar dan is het al 4 jaar Maar en dan heb je het al gevuld, misschien. Precies. Hoeveel mensen wonen nu op Bonaire? Hoeveel inwoners? Ik denk, als we praten over nu, dan hebben we zo'n 20.000 inwoners. Oké. Het CBS heeft voor afgelopen jaar, januari, dan moet ik even kijken, dus 1 januari 2017, waren er ruim 19.000. Dus nu zijn we een jaar verder. En als we eind van het jaar, dan zitten we wel aan de 20.000. In die 11 jaar dat Bambonaire Roubaix hier op de beurs staat, hoeveel mensen hebben jullie terug kunnen brengen vanuit de emigratiebeurs naar Bonaire? Ja, nou dat... Weet u dat ongeveer? Hoeft niet precies te zijn hoor. Nee, maar dat vraagt dus iedereen. Hoeveel heb je er nu bereikt en hoeveel zijn er teruggekomen? Nou, wij nemen de mensen niet aan. Wij weten ook niet, we staan niet bij de airport van maar we weten... Maar dat is goed om te weten, hè? Ja. Want dan denken mensen kunnen denken van, oké, we komen hier bij Bambonaire en dan gaan we solliciteren. En weet u, je weet nooit wat mensen denken. Nou, wij zijn een intermediair. Dus dat wil zeggen, wij hebben dus de vacatures van de bedrijven. En die zetten we op één website. En die ene website die wordt ongeveer door 200, 250.000 bezoeken per jaar wordt die bekeken. En dat is wat wij doen. We zijn een etalage. En we zeggen niet van, goh, we nemen mensen aan. Wat we wel horen en zien, dat is als ze bij ons aan het hek staan van, hallo, we zijn er. Dan weet ik niet direct van wie dat dan is. Maar, ja, maar dan zeggen ze wel van... Ja. Ja, maar dat is ook leuk voor u, hè? Dat u weet van, ja, natuurlijk. Ja, we hebben het werk gedaan. En kijk, mensen zijn toch via ons, konden ze werven. Het is zo dat het leuk is om dat via ons te doen. Maar het is gewoon leuk dat ze op Bonaire hun bestaan kunnen opbouwen. Ja. Desiree Venghaus, está visitando el beurs aquí. Begrijp je een beetje papiamento? Nee, maar ik begrijp wel wat u zegt. Is het de eerste keer dat je hier bij de beurs zit? Ja. Nou, ik wil heel graag weer emigreren. Ik ben al een keer eerder geëmigreerd naar Afrika. Daar heb ik 4 jaar gewoond. En na 4 jaar dacht ik, nou, het wordt tijd voor iets anders. Maar om niet meteen door te gaan naar een ander land ben ik eerst even teruggekomen naar Nederland. En nou, daar zit ik eigenlijk alweer te lang. Maar waar komt dat vandaan? Wil je naar Bonaire? Ja. En hoe komt dat? Ik weet het niet. Ik ben nog nooit op Bonaire geweest. Het is een gevoel. En het lijkt me ontzettend leuk om op een niet te groot eiland mijn steentje bij te dragen. Heb je roots met de eilanden of zoiets? Mijn vader heeft op Curaçao gewoond. Hij komt oorspronkelijk uit Suriname. Hij heeft volgens mij 2 jaar zoiets op Curaçao gewoond. Dus daar ben ik een keer geweest. En het leven op zo'n eiland, ja, dat trekt me gewoon. Geweldig, hè? Ben je alleen? Ik ben alleen. Dus ik heb het al een keer eerder gedaan. Dus je hoeft nergens terug te kijken? Nee, alleen mijn ouders. Ja. Maar goed, die komen wel langs. Ja. Heel graag zelfs. Die hebben al gezegd niet meer zo heel ver. Dus, dus wat dat betreft vind ik het heel makkelijk. En ik zou morgen vertrekken als ik wil. Nou, ik wens je heel veel succes. Dank u wel. En ik hoop dat je snel je droom kan waarmaken. Ik hoop het ook. Ik weet het wel zeker. Ruto Day ta nasce na Bonaire e esta biba hopi anya aqui na Holanda e tem candidato anya 4-5 anya ta para aqui na beurs de imigração. Conta nos kiko tabo experiência den anya nang kubota para aqui nang. Nou, tin hopi antiano tabim puntra pa trabaho.
para Berg Bonaire of in otro isla. Ja, hoop ik dat moet je nou jong bezig te studeren af. Of ik studia. Ik heb bij Berg naar Isra. Die hoop ik Hollandees staan met de bim contra para trabalho na Bonaire. Dus die hoop ik atenção para Berg Bonaire tá hoop ik grande sim. Abo mês tem quanto anos que você vive aqui na Holanda? Então, como bem Holanda? Bom, agora que quase 9 anos vivo na Holanda, pero me estudia 30 e pico anos passar na Holanda e me vai back Antillas, me vivo primeiro na Curaçao, depois me vai Bonaire e agora me vim back Holanda, me tem 9 anos aqui na e o motivo para que como me está 30 e pico anos passar para me fazer meu estudio. Então, o que você estuda? Meu estudio é tempo é mais psiquiatrische verpleegkundige. Dus ik denk psychiatrie. En dan matra dus na Curaçao 5 anos na Capriles Kliniek. Dus ben naar Bonaire, denk ambulant zorg. E ao me bem Holanda Berg, ja, maar kan je die estudia met de traje toe bij de psychiatrie, pero met mijn eigen praktijk, dus maar studie algo erbij. Goed, vrouwengezondheid specialist. Dus ja, we zijn meteen in Holanda in. Aqui na beurs, me imaginar que você topa diferente gente, você conversar, gente não também conversa com você, de na mesmo idioma também. É interesse de holandês também para viver Bonaire também tá hopi? Hoop ik grande. Vooral agora com Bonaire e Station e Saba Abira, Caribisch Nederland. Met de reparatie, dus de laatste 2 anos, a atenção é mais grande para viver Bonaire. Dat is ja toch een stukje die Holanda e não também que vai back. Mas também assim é papiamento da hoop importante para nós para sobre nós e não que papia toch de na mesmo idioma. Dus dat hoop importante para nós toch papiamento. Me tá compreender agora que bota voluntário aqui não? Sim, dat klopt. De primeiro ano me estava ambassadeur, pero ja door die hoop drukte com o estúdio, mas bisamos met de ajuda sim, pero me não tinha tempo para echt promoten in Bonaire back. Dus per me também ajuda tur ano sim. Vou vai Bonaire back dia? Seguro que sim. Seguro que sim. Mas se tu lo que me por assim na Holanda, estudio e sigo especializar-me mesmo, para me ajudar me mesmo ainda não. Awe me tem com o can dorco durante esse momento me trago com o can, então awe me tem como host, me recebiendo não contra nós se não te interessar para vai Biba ou vai Trana, seja Bonaire, Station of Saint Martin, me te dando a informação que me tem, então inhoudelijk se não que conversar com outro ainda, me tá passando para ser a senhora Cynthia ou meneer Hans que te dando mais informação inhoudelijk tocante a vacatura não que seja na Bonaire, Station of Saint Saba. Abo mês está de onda e que botasse na Holanda? A mim de Curaçao, me também vai na hora aqui na Denag, mas bem Holanda para meu estúdio, mas Human Resource Management. Assim, acaba minha opleiding, então agora aqui me também bezig com uma opleiding de cross-mediale communicatie. Então, que está cross-mediale communicatie, moeilijke termen. Oké, cross-mediale communicatie is gewoon communicatie die we maken online en offline. Wanneer we toerstaan technologie bij die landen, en dan staan we op social media, website, dus op online die focus, en dan staan dus cross-mediale echt online en offline. Abo bota aqui nanta biba, bota ideia bij Curaçao ooit? Sim, minha ideia de vai Curaçao back na 2019, me querer fim de 2019 sim, se é plano em cada maneira tá. Me tem minha cabeça, me querer fim de 2019 me vai Curaçao back. Ora me cabe aí meu diploma de cross-mediale comunicatie também. Então é a favorito me terreno bastante, porque me tem HBO de human resource caba ou combinar com comunicatie, é tá favorito me terreno tem bastante. Que momento está aí de beurs aqui? Botar aí com uma boa atividade? Sim. Netamente essa aqui net é oportunidade que cada um que vai back imigrar seja na Curaçao of Bonaire ou via Saba, Centro Estácias, tem a chance para mirar que vacatura não tem, então para não por vai back, porque não te chave para amanhã botar lanta vai back, mas pode começar com preparação, e o bebia botar tendendo não tá vai riba na mesa não deve ser o que me não é trabalho, pero quizás não vai buscar net é caminho não estava tem vacatura, se ainda agora vou bem aqui na mira quanto vacatura tem, então deve ser eigenlijk tem trabalho para turende.
Pero essa aqui de momento que vamos ter para pôr amplo bom network e sabe também que fatura na busca para vai preparar também. Que abo que recomendar qualquer jovem ou qualquer gente que está mirando nós agora aqui se não que vai back hoje? Ok, se não que vai back hoje, me está recomendando começar a preparar adelantar. Bota todo mundo decisão, pero quando bisa maneira que vai corso awe, então me talanta outro simão vai. Eta toma processo, busca informação, de onde você vai biba, onde você vai trás, salários que não te verwachtivo e que também bota verwachten, eta klop com outro. Então, gewoon amplia bom network, echt começar a focus riba evento, então spar também, pessoa não falando vai corso com sincero dispar. Mas A boneiro também. Yes, of boneiro. Mas como não para bem Holanda assim as par, vou vai tampouco assim spar, dus. Ja, te recomendar não caba atrás, se não por aí ervaring of 2 anos aqui não of boneiro também, da hobby bom para ervaring, então depois vai corso of ja biba back na boneiro. É um orgulho para ter muito jovem, futuro de nós isla não papi assim aqui, com convicção, é aqui que e está pensa, está planeia para o sonho que tem para 2019 e vai back sua isla para vai duna e aporte para engrandecer a isla. Éxito. Danke senhora. Llamamente senhora, se me diga que